Vandaag wil onze organisatie het hebben over economische herstructurering, agribusiness en besluitvorming. We hebben een masterplan ontwikkeld waar de hele regio Noord-Limburg van kan gaan profiteren. Profiteren! Profiteren! Tja, u weet natuurlijk dat alleen ik en mijn vriendjes van het ambitieuze plan gaan profiteren. Er is een ongewenste situatie ontstaan ten westen van Grubbevorst waarin geen ruimte is voor economische groei in de agribusiness. Welnu, het masterplan van onze organisatie dat, by the way, ook voorziet in een royale uitkering voor ondergetekende, voorziet in een herstructurering van dit gebied waardoor de landbouw geïntensiveerd kan worden en er economische groei kan gaan plaatsvinden. Kunt u mij nog volgen? Die keuterboeren die daar nu zitten moeten weg en mijn vriendjes en ik zorgen voor de rest. Daar kunt u van op aan. Goedschriks of kwaadschriks. Het kan niet zo zijn dat Noord-Limburg achterop raakt. Als u nu zorgt voor de besluitvorming in uw gemeenteraadjes en dergelijke, dan beloof ik dat er voor u nog ergens een leuke vervolgcarrière met prima ouderdagsvoorziening in zit. Het wordt niet tafeltje dekje, het wordt ook niet uw Slaberg onze zorg. Regenwoud voor veevoer is ook afgevallen en het megastalkartel is het ook niet geworden. Nee, wij vonden Klavertje 4 het allerleukst. Beeld u eens in, een gebied waar het goed wonen, werken en recreëren is, ook al is over een paar jaar geen Klavertje 4 meer te vinden.